Hoi, ik ben Brecht en welkom in mijn boekenhuisje. Toen we op vakantie waren, toen boem ik met mijn nieuw hoekje in de winkel en toen zei ik wil kinderboekenschrijfster worden. Dus ging ik wel beginnen met mijn eigen boekenwinkeltje en toen werd het een heel leuk huisje. Hier hebben we het boek van de mannen. Elke mannen is het weer een oorboek. Deze mannen is het van de Lietse mol die het witte wol waar hem over kop schieten had. Doet de Lietse mol op een dag zijn kop boven de groenstuts om te zien of de zin al opkwam, baden het volgende. Wat gemeen, roept de Lietse mol. Waar had mij op een kop schieten? Het is een huisje vol Nederlandse, Beeldse en Friese boeken. En ik heb ze alle zelf uitgekozen, dus ik vind ze alle helemaal geweldig. Hast u mij op een kop schieten? Vreeg Roen de Doo, die toevallig voorbij vlieg. Ik? Nee, hoesa? Ik doch het sa, zei de Doo. Ik wil kinderboekenschrijfster worden omdat ik boeken lezen heel leuk vind. En ik vind de verhalen zo leuk. Schreeuwst al eigen verhaal? Ja, maar die ben al net uitgegaan. Kist er wat over vertellen? Jawel. Ik heb al heel veel verschillende boekjes geschreven, papieren. En dan over vogeltjes en over mensen. Over eigenlijk alles. We zitten net een keer in een corona-periode. Daar heb ik direct een boek geschreven, de coronaatjes. Het is ook heel grappig geworden. Als Toma je op een kop schieten, vreeg het hinder dat in het longen roen. Ik? Nee, hoesa? Ik doch het sa, zei het hinder. En rommer de bom. Daar rolden 4 grote, dikke hienstenvieren vlak voor de Lietse mol longens. Hij wie jip onder de indruk. En heeft die verhaal ik al zo'n gewons lezen litten? Soms. Ik heb soms wel eens om in bed of om in Memphis lezen. En dan moesten hun de spellingfoutjes eruit halen. En wat vinden ze van die verhaal? Heel mooi. En altijd heel leuk en avontuurlijk. Hast u mij op een kop schieten? Vreeg Roen de Hasse. Ik? Nee, hoesa? Ik doch het sa, zei de Hasse. En retet. Daar sketen de Lietse mol 15 roene bintjes om me eren. Hij maakte een nauwelijke sprong en kon correct uitkomen. Ik ben er net altijd, maar 1 keer in de maand op sneus ben ik hier en dan kan ik je hem helpen met leuke boeken uitzoeken en tips. En dan steek ik gewoon achter de kassa boeken te verkopen. Wanneer kunnen wij die eerste boek verwachten? Dat weet ik nog net, maar ik ben bezig met een boek en dan vreeg ik op mijn jiri of het boek echt uit mij litten. Steeds maar drukker.